Jeugdprins Rick II bij de Hazekeutel. Verrassing voor opa Wijs. Het is vandaag 19 januari. Dit is het Pelemaasjournaal. De foyer van de Schouwburg was gisteren tot de nok toe gevuld. De kleine en grote Hazekeutels en hun ouders kwamen nieuwsgierig af op het uitkomen van de nieuwe jeugdprins. Maar dat was niet het enige dat er die middag op het programma stond. De eerste officiële handeling was de wisseling van de vorst bij de jeugdvasteloversvereniging. Loek Michiels nam afscheid en maakte plaats voor zijn opvolger, vorst Tom. En die moest het nog een tijdje stilhouden. Ik ben eind augustus gevraagd als vorst. Ja, dat vond ik natuurlijk helemaal geweldig, want ik ben op de Hommel ook vorst geweest. En het komt uit wachten natuurlijk. Want het ging best wel snel tot de laatste weken, dat gaat echt super langzaam. Het vorstschap kost wel wat tijd. Ik heb in ieder geval thuis wel dingen bedacht en zo met mam of met oma. Ja, en dan doe je gewoon wat in je opkomt en dan kijk je of dat leuk is. Na de vorstwissel was het tijd voor het jeugdboerenbruidspaar om zich bekend te maken. Hofleverancier was dit jaar Scouting de Peelspeurders. Het paar wordt gevormd door Kirsten Oosting en Sven Litjes, die van tevoren van niks wisten. Ze hebben ons geloot. Oh, en hoe ging dat, die loterij? De ouders hebben mij in het geheim opgegeven dat ik nog niet wist dat kon. Wij wisten het van tevoren niet hoe ze gingen loten en ze zeiden het pas toen ze het zeker wisten. Uiteindelijk waren de rollen bekend en kan het gezelschap uit gaan kijken naar de verloving op Vastelovensdinsdag. Leuk en ik vond het best wel moeilijk om in het plat te praten. Kan je nog geen Venrays dialect? Niet echt. Ga je dat nog oefenen voor de carnaval? Weet ik niet. En jij Sven, kan jij een beetje dialect spreken? Nee. Maar je bent de boerenbruidegom, hoe gaat het dan? Weet ik niet. Het dialect is een veelgehoord probleem onder de jeugdige vastelovensvierders. Ze schijnen het niet meer te spreken. Vorst Tom weet wel hoe dit opgelost moet worden. Ik spreek dialect, maar ja, als je oefent thuis, dan komt het allemaal wel goed. Zoals ieder jaar werd er ook dit jaar de Orde van de Hazekeutel uitgereikt. Deze keer viel de eerdebeurt aan Lex Biesels vanwege al zijn verdiensten voor de jeugd. Nou, ik ben heel lang geleden begonnen met atletiektraining te geven hier in Venray. En als je dat meer dan 20 jaar doet, dan kom je automatisch aan de beurt om een prijs te krijgen. Mijn grootste verdienste is dat ik al die tijd plezier erin gehad heb. Langzaam maar zeker naderde het hoogtepunt van de middag. Voordat de nieuwe hoogheid bekendgemaakt werd, was er eerst het emotionele afscheid van jeugdprins Sander. We hebben een mooie feest gehad, maar dat is onze ouders natuurlijk niet gelukt. Ik wil onze ouders nooit een boef, een klein presentje. Hazekeuts en Hazekeutelennekes. Mag ik nog één keer een heel groot applaus voor oud-prins Sander! Jeugdprins 2015. Van het land van ooit hebben wij benoemd en dan tot zijn adjudant heeft gekozen de jonkhieren Jesper Jacobs en Niek Kuffel. De op 27 maart 1999 als zoon van Tom Abe en Yvonne Abe Rick Peters Abe als Rick de Tweede.
trio van de Hazekeutel bestaat dus uit jeugdprins Rick de Tweede en zijn adjudanten Niek en Jesper. Ja, ik ben Rick Abe, ik ben 15 jaar. Ik kom uit Venray, ik voetballen, mijn keeper in de B2 van Venray. Ik doe veel aan fitness en hou wel van met mijn vrienden wat te doen af en toe. Dat zijn mijn hobby's eigenlijk wel. Ik ben Jesper Jacobs, ik ben 15 jaar. Ik kom ook uit Venray en ik zit dus in dezelfde vriendengroep als deze twee langs mij. Ik ben Niek Schoffler, ik kom ook uit Venray. Bij voetbal bij Rick in team, bij de B1 Venray. Het is natuurlijk een hele eer dat jullie hier staan als vertegenwoordiging van de Hazekeutel. Kun je daar iets van vertellen? Ja, ik vind het superleuk. Ik ben ook blij dat Rick me heeft uitgekozen. Ja, dat vind ik wel een eer. En ik wil er een leuke carnaval van maken, natuurlijk met iedereen dus. En natuurlijk hoort bij een nieuw trio ook een motto. En met dit motto gaan zij 4 dagen voorop bij de Hazekeutels. Scoren met kunst is top, wij zetten vaste laven met olie op zijn kop. Met 104 jaar is Louis Wijs de oudste inwoner van Venray. Afgelopen zondag kreeg hij hoog bezoek. De prins en jeugdprins van carnavalsvereniging De Karklingels uit Oostrum. Prins worden in je dorp is een bijzondere gebeurtenis. Goedemorgen. Maar echt bijzonder is als de zoon ook nog tot jeugdprins wordt uitgeroepen. Dat gebeurde dit jaar in Oostrum, bij de Karklingels. Joost, de zoon van prins Clemens, werd afgelopen zaterdag uitgekozen tot jeugdprins. Ja, dat is natuurlijk iets akeligs unieks, dus je hoort het niet zo heel leuk. En in Oostrum is bij mij weer nog nooit voorgekomen. En ik hoorde wel dat in Holtes ook de prins en zijn zoon ook de kaart gaan trekken in Holtes. Dat had ik begrepen gisteravond. Dus de kaart gaan trekken, je vader zegt het al. Hoe ga jij dat de komende weken doen? Nou, in ieder geval niet alleen, dat als eerste. Want ik heb nog 4 fantastische kerels naast mij staan. En wij gaan er gewoon een heel groot feest van maken. Om dit bijzondere feit te vieren brachten beide afgelopen zondag een bezoekje aan de opa van prins Clemens en de overgrootvader van jeugdprins Joost. Hij is echt ongelooflijk uniek, ja. Een mens wat dit jaar 105 jaar oud. En hij is nog goed bijverstaand en ook nog redelijk te bieden, dus dat is werkelijk prachtig, heel uniek. Natuurlijk waren de Karklingels niet met lege handen gekomen. Opa Wijs werd door beide prinsen onderscheiden en kreeg een foto van kleinzoon Clemens. Voor opa Wijs natuurlijk ook een bijzonder moment. Ik vind het geweldig. Maar ja. Ja, je moet er eerst 104 zien hier te weten wat dat is. Vroeger moesten 40 uur in gebed was vastelovend. Dan moesten bidden in de kerk. 1 uur. Iedere uur. Had je ooit prins willen weren? Nee. Ik sta niet hier in de belangstelling. Vader en zoon als prins. Dan kunnen ze de carnaval ook mooi samen vieren. Ja, wij zien volgens mij iedere avond op het jeugdbal. Dus we zien elkaar en we komen elkaar nog heel leuk tegen. Dat kan niet missen. Ja. Samen vermeren aan de top. Tot zover het Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht gaat het met het kwik op -4 graden licht vriezen. Hierdoor is er morgen vroeg kans op aangevroren mist, laaghangende bewolking en gladheid. Wanneer het ochtendgrijs is weggetrokken, zal het zonnig en zo'n 3 graden worden. Het blijft windstil. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot morgen.